Deze altaarsteen is onderdeel van een groot Romeins tempelcomplex dat gevonden is hier in de provincie Gelderland. En het is voor Nederlandse begrippen, maar ook internationaal gezien, een enorm bijzondere vondst. En ik ga daar vandaag meer over horen, dus let's go! Hoi, mijn naam is Jip van Shot of Culture en ik ben vandaag in de provincie Gelderland, want ik ga op archeologische tour. En dat doe ik in het kader van de Nationale Archeologiedagen. Die zijn op 16, 17, 18 juni dit jaar en waarbij je bij jou in de buurt alles kan leren over archeologie. Bijvoorbeeld lezingen, workshops of het bezoeken van opgravingsplekken. En als voorproefje ga ik dus al even op onderzoek uit. En ik sta hier voor het kantoor van Raap. Dat is een archeologisch centrum of adviesbureau. Die recentelijk hebben geholpen bij een enorm grote opgraving hier in de buurt van Zevenaar. En het gaat om een gigantisch Romeins tempelcomplex. Dus verschillende gebouwen uit de Romeinse tijd. En ik heb hier afgesproken met Mieke, een jonge archeoloog. En zij gaat mij rondleiden door het gebouw en alles vertellen over die bijzondere vondst. Zo, Mieke, ik ben aangekomen bij Raap. Dankjewel dat jij mij wil ontvangen vandaag. Ja, ik had al even aan de kijkers gezegd dat ik op een soort archeologische tour ga door de provincie Gelderland. Hoe bijzonder is deze provincie eigenlijk op het gebied van archeologie? Nou, sinds het laatste jaar heel bijzonder. Omdat hier een hele grote opgraving is gedaan in de buurt van Zevenaar voor de Romeinse tijd. Er zijn Romeinse tempel opgegraven. Ja, in de laatste eeuw is hier eigenlijk niet meer zoiets bijzonders gevonden. Eind 2021 vonden wij hier vlakbij heel veel Romeins, zelfs een kiezelbed. En toen dachten we, zou dat een Romeinse weg kunnen zijn? Dat zou wel heel spectaculair zijn. We zagen eigenlijk direct dat er sprake was van een hele bijzondere vindplaats. Wat vet. Ja, ik ben echt heel excited. Want eigenlijk heb ik me nooit zo erg beseft dat überhaupt de Romeinen in Nederland waren. Nou, dat heb ik inmiddels door deze videoserie over archeologie wel begrepen. Maar dat er dus zoiets bijzonders is opgegraven dat... Ja, dat had ik me al helemaal niet beseft. Dus eigenlijk, toch is Nederland ook best wel speciaal door deze fonds nu, hè? Ja. Oké, okay. Ik heb het geluk dat ik met jou mee mag. Dus ik ga jou volgen. Ik ben heel benieuwd, wat komt er allemaal kijken bij het vak archeologie? Oh wow, ik zie hier al meteen heel... Dit ligt hier gewoon even in zo'n kist gewoon. Ja, dit zijn onder andere wat vondsten van de opgraving. Wat we hier dus op kantoor onder andere doen is om te kijken of passen die stukken aan elkaar. Ja, een soort super moeilijke puzzel. Ja. Ja. Ik vind het echt bizar dat dit hier gewoon allemaal ligt. Mm-hmm. Oh wauw, ja, dit is wel ook wat ik me wel voorstel bij een archeoloog. Dat soort opgravingsmaterialen. Hierzo wordt ook gewassen, worden de vondsten weer neergelegd als ze gewassen zijn om te drogen. Naast je zie je allemaal emmers staan met, volgens mij zijn dit allemaal monsters. Die dan ook in het veld worden genomen, worden gewoon de emmers gevuld met de aarde waar we monsters van willen nemen. Want daar kan dan weer informatie in zitten of zo? Ja, zeker. Daar kunnen we heel veel informatie uithalen. Oh, wauw. Het is ook echt groot, zeg. Ja, dit is de loods waar weer nog meer vondsten staan opgeslagen. En eigenlijk ook wat meer de grote vondsten. Ja. Dus hier in de kast staan weer heel wat van de Romeinse tempel. Kijk, volgens mij had hij net deze. Ja, of die eronder zo. Deze is wel mooi met het wit en de... Oh, wat zien we hier? In dit kratje zit vol met pleisterwerk. Pleisterwerk vind je eigenlijk niet zo in Nederland. Dat is gewoon iets wat je normaal in Italië vindt. Ja. Dus ja... En dit zijn echt hele mooie stukken met nog heel duidelijk verf en de patroontjes. Wat vet. Hey Mieke, over welke datering hebben we dan? Grof gezegd zit rond de 200 na Christus. Ja. Jeetje, dus dit is gewoon bijna 2000 jaar geleden. Hè? Weet je wat ik nou het grappige vind? Dit soort dingen zie je natuurlijk soms wel in een museum. Ja. Maar dan heeft het bijna iets abstracts of zo. Dat je denkt, dat heb je vaker gezien. Maar nu ik het zo in een... doos met in bakjes die liggen, dat ik echt gewoon denk, daar heeft dus een Romeins persoon, Romein, heeft dat zitten schilderen. Het is echt zo vet. Hey Mieke, jij bent volgens mij ook nog bezig met onderzoek doen, toch? Ja. Naar een onderdeel van het tempelcomplex. Vertel. Ja, dat klopt. Ik schrijf mijn scriptie over het bassin. Wat, in eerste instantie werd het gedacht dat het een waterput was, maar het is mogelijk gewoon een klein tempeltje op zich. Ik kan je het wel even showen. Hierin. Tijdens het graven kom je sporen in de grond tegen. En in een put kwamen we een groot spoor tegen. Wat gedacht werd, dat zal een waterput zijn. Want zo herkenden we het. Tijdens het graven kwamen we eigenlijk al
grote votiefstenen tegen. Wat is dat? Votiefsteen is, heb ik een afbeelding, ik weet niet, ja, is niet heel goed te zien. Maar zo hebben we hem aangetroffen op de eerste ring van de put. Een votiefsteen is een, kan een grote of een kleine steen zijn met een tekst die gewijd is aan een god. Na het weghalen van die stenen kwamen we gewoon nog meer ringen tevoorschijn, wat we eigenlijk ook niet verwacht hadden, want we dachten na een tijdje dat die gewoon zich zou afronden. Ja. Maar het bleek uiteindelijk een soort trechtervorm te krijgen. Hier nog een 3D model die gemaakt is in het veld. Nou, Mieke, wij gaan allemaal jouw onderzoek natuurlijk in de gaten houden. En wie weet, over een aantal jaar dan zijn er al veel meer bekend over alle vondsten. Heel erg bedankt voor de rondleiding. Ik vond het echt heel vet. Wat ik gewoon het gaafste vind, is dat er gewoon zoiets groots in Nederland is gevonden. En ik zie hoe professioneel jullie er al mee omgaan. Ja, echt een inkijkje in de archeologie. Dankjewel. Ja, geen probleem. Ik ben aangekomen in het Liemers Museum, een heel vet modern gebouw. En ik heb hier afgesproken met Karin en zij is educator bij het Liemers Museum. En daar is ze, hallo. Hey, hallo. Wat fijn dat ik even mag komen kijken in jullie mooie museum. Als je hier naartoe komt, wat kan je verwachten in het Liemers Museum? Wij zijn een streekmuseum, dus hier zal je vanaf het begin van dat mens hier in de Liemers is, tot en met nu het heden, hoe de mensen hier hebben geleefd, gewoond. En nog steeds dus wonen. Ja, en aan welke tijd moet ik dan denken? Gaat het terug? Want ik zie hier gletsjers en mensen. Nou ja, dat zegt het dus eigenlijk. Hè? Ja. Vanaf het moment dat de gletsjers de eerste ijstijd. Ja. En de mensen die hier komen te wonen, daar hebben we dus de vondsten zijn ervan te zien. En zo ga je eigenlijk in een soort chronologische tijdlijn door het museum heen. En ik zie hier al allemaal archeologische objecten, waar ik nu natuurlijk inmiddels wat meer van weet. Wat zien we hier bijvoorbeeld? Nou, dit is wel heel bijzonder. Dit is onze eerste echte interne expositie die we hier hebben. En dit is eigenlijk een voorbode. We hebben natuurlijk in 22 die enorme opgraving bij Herwe Hemeling gehad. Ja, daar weten we inmiddels alles van. Ja, en we zijn wel heel trots dat nu een deel van die fondsen hier zijn te zien. Maar we wilden eigenlijk een soort vooraankondiging eigenlijk van... Ja, maar er is al in die buurt is al veel meer gevonden. Dus er zijn al aanwijzingen dat er voor die Romeinen eigenlijk ook al leven was. En dat vind ik dan zelf wat heel interessant met archeologie. Ja, je ziet natuurlijk niet waar je bezig bent of waar er iets te vinden is. Maar ook nemen we ze mee in vragen waar archeologen zelf nog mee zitten. En dit is daar een voorbeeld van. Je moet je eigenlijk voorstellen dat ze zijn begonnen met graven en daar vonden ze, heel veel kleine stukjes. En dan zie je inderdaad het vlak waar het zich heeft afgespeeld. En hoe dieper ze gingen, hoe dieper eigenlijk die scherven ook gingen. Dus was dit misschien een plek waar rituelen zich afspeelden? En dan is het eigenlijk het idee, omdat het dus zo diep was en dus verschillende lagen, dat het niet toevallig wat scherven ergens terecht zijn gekomen, dat er dus keer op keer iets is gedaan iets met die scherven. Ja. Ja, helder. Ja. Hey, jullie zijn gaan open met een nieuwe tentoonstelling tijdens de Nationale Archeologiedagen. Vertel, wat kunnen mensen hier verwachten? Nou ja, we zijn sowieso heel trots op dat we nu vondsten mogen laten zien die gedaan zijn. Want ik bedoel, ze zijn nationaal, internationaal, overal is het te zien en te horen geweest. En nu kunnen we eindelijk hier in ons museum ook wat laten zien aan het publiek wat in de Liemers leeft. Ja. Vet eigenlijk, hè? Want het is echt internationaal een ontzettend belangrijke vondst op het gebied van de Romeinen. En dat komt gewoon hier in het Liemers Museum straks, wordt dat getoond. Ja, leuk. Hoe gaaf is dat? Ja. Heel gaaf. Nou, dat willen jullie natuurlijk allemaal zien. Dus check de website van de Nationale Archeologiedagen op 16, 17, 18 juni. Dan is dit gewoon de place to be. Zo, dit was mijn archeologietoertje door de provincie Gelderland. Heel eerlijk was het echt veel toffer dan ik had verwacht. Vooral omdat er dus echt heel veel op het gebied van de Romeinen is gevonden in Nederland. En dat maakt onze Nederlandse bodem heel bijzonder. Heel veel kennis van de Romeinen komt dus uit ons landje. En dan specifiek hier, het Liemers Museum, een klein streekmuseum, dat straks zo'n wereldgrote fonds gaat laten zien. Ja, ik vind dat superleuk. Het depot bezoeken, love that, of course. Ja, depot bezoeken natuurlijk altijd heel tof. En ik ben vooral heel benieuwd ook dat onderzoek
Nou ja, wat de resultaten daarvan zullen zijn en wat de nieuwe ontdekkingen zijn over de Romeinen. Tijdens de Nationale Archeologiedagen is dit museum dus geopend met een nieuwe tentoonstelling, maar er is ook heel veel bij jou in de buurt te doen. Dus check vooral ook de website voor alle info. En dan wil ik jullie nu bedanken voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal en tot de volgende cultuur. Doei!